Deze week in Lembourgeois. Unieke expositie in Luik van beroemde familie de Rothschild en Limburgs wild weer op de kaart. Wanneer de bladeren van de bomen vallen, dan weet je dat het herfstseizoen is begonnen. En dat is tevens de start van het wildseizoen. Zo ook in de Limburgse restaurants. Wild is geliefd bij de gasten, alleen het is steeds moeilijker om een goed restaurant te vinden om mooi wild te eten. Hoe komt dat? Ja, het wild wordt steeds minder. Je moet er steeds verder gaan. Nou, deze omgeving wordt goed geschoten, goed gejaagd. Houdt in dat met beleid wordt geschoten. En als je met beleid schiet, dan blijft die jacht heel mooi in stand. Ik heb altijd gezegd, op het moment dat ik geen haas kan kopen van mijn jager, dan stop ik met hazen, want ik wil geen hazen uit Argentinië, Polen, die al in januari geïmporteerd worden en dan opgehangen worden 2 weken voor het wildseizoen begint. Daar gaan we niet aan beginnen. Nee. De gast, is die nog zo geïnteresseerd in wild? Vroeger had je hele wild weekenden, noem maar op. Hoe is de interesse in het wild? Ja, ik denk dat dat wel een klein beetje met de nieuwe mensen die allemaal komen naar restaurants, vrij jongere mensen ook, is dat niet helemaal weer zoals vroeger het was. Alleen ik denk dat je ze wel moet leren proeven en leren bekendmaken met wild. En wat wij doen, wij hebben een menu en wij proberen eigenlijk naast de menukaart een specialkaart te maken met aanbod van wilde gerechten. Okay. Heel gek, wilde gerechten. Maar ja, dat is wel cool om ze te laten zien wat je allemaal met dat wild product kan doen eigenlijk. Okay. En verschillende combinaties van de poot, alles eigenlijk gebruiken. Dus we krijgen ook het wild helemaal vuil binnen. En we verwerken daar ook en het kan allemaal technische delen zijn. Dus je weet ook nooit wat je precies eet. En dat is wel leuk om dat toe te lichten aan je gast. In het museum La Bouverie in Luik is er een fantastische tentoonstelling geopend in samenwerking met het Louvre in Parijs. En wel een deel van de indrukwekkende collectie van de familie Rothschild. 9 vrouwen van die familie die zijn verantwoordelijk voor het grootste deel van die collectie. Wat is eigenlijk de importantie van deze tentoonstelling? Het is een van de rijkste families ter wereld. Een van de fijnzinnigste families ter wereld met de meest geëlaboreerde smaak die enkel op zoek zijn naar het beste van het beste. En een aantal van die dames hebben kunst verzameld. Sommigen hebben het zelf verzameld. Anderen hebben het dan weer geërfd en zijn zogezegd de bewaaksters geweest van hun heritage. Nu, enkel het mooiste van het mooiste is goed genoeg. Rothschild, dat is een wereldwijde vertakte familie. Men heeft daar 5 stammen van in de 18e eeuw uitgezwermd. En die zijn allemaal bankiers geworden, zijn puissant rijk geworden. Ja. Eerste bekommernis is blijkbaar toch dat kunst verzamelen. Wat de menselijke geest kan voortbrengen en daar het allerbeste van, de quintessence. En dat gaat maar door. En dat gaat de dag van vandaag. En dat gaat maar door. Ja. Zij hebben ook heel veel hedendaagse kunstenaars beïnvloed, gesponsord, mecenaat gespeeld. En dat is belangrijk. Hè? Als je ziet Rodin en Claudel, die zijn geholpen geweest, want anders hadden ze nooit dit niveau kunnen bereiken. En dat is wat die Rothschilds echt willen. Die willen echt de kunstwereld op een of andere manier verheffen. En waardoor ze heel de wereld willen verheffen. Ja. Het lijkt een soort wereldmecenaat. En daarom zijn we heel fier dat we hier dat kunnen doen.
dit is wat. Hè. We zitten helemaal in die 18e eeuw, in die rococo-tijd. En kijk, die douceur, let op die handen. En let op die zachte blik die zij op dat jongetje werpt. Ja, het is... En je begrijpt de zoektocht naar het absolute, het schone, is waar die dames Rothschild telkens mee bezig zijn. Zelf zijn ze toch nooit echt helemaal in de politiek gegaan. Hè? Nee, men is daar heel voorzichtig mee. Ja. Je kunt achter de schermen vaak veel meer betekenen dan dat je op de voorgrond treedt. Ja, zeker. Maar kijk nu hier, dit zijn topstukken, dat hoort eigenlijk in de duurste musea thuis. Stukken van Jade, kijk eens. Ja. En hier van Émail, en cloisonné. Ja. Het een al mooier dan het ander. Et la collection ici, c'est vraiment unique. Hein. On peut dire que c'est le plus haut niveau. L'exposition qui est présentée rassemble à la fois des œuvres qui proviennent des musées français, puisque les Rothschild ont donné 130 000 œuvres d'art dans les musées français, dans 250 musées. Oui. Et beaucoup d'œuvres également viennent de collections privées. Donc c'est un choix extrêmement inédit qui est présenté ici, et sous un angle qui n'avait jamais été présenté jusqu'à maintenant. Dankzij het Louvre natuurlijk, hè? Dat dit hier nu gerealiseerd wordt. Gelukkig. We hebben kunnen samenwerken met het Louvre en u heeft de conservatoren van het Louvre bezig gehoord. De dames weten waar ze mee bezig zijn. Hè? En daarom is het voor ons een grote eer dat we dat mogen doen met het Louvre. Want laten we niet vergeten, die Rothschilds hebben aan die Franse musea 10.000 stukken topkunst geschonken. En daarvan tonen wij er hier toch wel een heel groot deel.